geeft. Leuk je kijken naar de korte weekhoroscoop van de Mandala. En deze week is het voor week nummer 35. En dat is van maandag 4 september tot en met zondag 10 september. De kaarten schudden om te kijken wat deze week voor jou gaat brengen. Dan lijkt het, Kreeft, alsof deze week een week is waarbij je dingen wat naar je hand wil en gaat zetten. Ik heb het idee dat je in eerste instantie heel goed weet hoe je mensen mee moet krijgen, hoe je situatie mee moet krijgen of hoe je ergens op moet inspringen en de dingen dus echt mee kan nemen. Maar halverwege lijkt je daar toch ook wel te denken van ja, maar ik wil eigenlijk helemaal niet zoveel moeite doen of ik vind het eigenlijk toch wel lastig om alles maar zo helemaal die kant op te blijven duwen. En het kan zijn dat je dan even wat meer gaat denken van is dit nog wel wat ik wil? Hè, dus je hebt het echt even de situatie zoals die is heel erg naar eigen hand of naar eigen inzicht kunnen indelen. En daar ga je deze week ineens even toch iets meer over nadenken of misschien moet je wel meer dingen gaan doen waardoor je denkt van ja, maar wil ik het eigenlijk niet gewoon wat soepeler gaan laten? Verlopen. Deze week lijkt overigens niet de week te zijn dat je daar een besluit over moet gaan nemen. He, dus dat je erover na gaat denken, dat is prima. Maak alleen geen besluit op het moment dat je er niet helemaal zeker van bent. Dus dan weer de korte weekhoroscoop. Ik hoor natuurlijk heel graag wat je van hebt gevonden. En ik wens je sowieso een super fijne week.